belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Namens een groep van bijna 300 personen hebben enkele Venezolanen gisteren op Curaçao een brief gericht aan minister-president van Nederland, Mark Rutte. Ze vragen om hulp nadat 3 repatriëringsvluchten op 21 en 22 december van Curaçao naar Venezuela op het laatste moment werden gecanceld. De groep zit nu vast op Curaçao en ze willen dat Rutte ervoor zorgt dat ze voor het eind van het jaar alsnog terug kunnen naar Venezuela. Ook vragen ze om financiële steun voor degenen die door de situatie in problemen zijn gekomen. De brief is gisteren afgegeven aan het kabinet van de gouverneur in Willemstad. Onder de 289 Venezolanen zit ook een groep ongedocumenteerden. Die zitten momenteel vast in afwachting van hun uitlevering. Het kabinet Pisas kan nog steeds niet de begroting voor 2022 publiceren. Het parlement is hiermee al een maand geleden akkoord gegaan, maar de regering wil af kunnen wijken van de normen zoals die zijn gesteld in de Rijkswet Financieel Toezicht. Hiervoor is in de laatste Rijksministerraad echter geen toestemming gegeven en daarom kan de begroting niet worden gepubliceerd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Op zowel Curaçao als Aruba zijn gisteren een record aantal nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. Op Curaçao ging het om 555 personen. Het oude record was op 31 maart van dit jaar, toen werden er 506 nieuwe besmettingen geregistreerd. Op Aruba werden gisteren 667 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. Een dag eerder was het toenmalige record 439 nieuwe gevallen. Daaruit blijkt dat op beide eilanden het aantal coronabesmettingen enorm stijgt. In de maand december hebben zich veel inbraken voorgedaan op Curaçao. Niet alleen bij elektronica winkels, maar ook Centrum Supermarket in Mahai is slachtoffer geworden van inbrekers. Die hebben onlangs 's nachts een container opengebroken die achter de supermarkt staat. Onbekenden zijn met veel van de spullen in de container weggegaan. De politie onderzoekt de zaak. Een enorm familiedrama afgelopen weekend in een huis in Juan Domingo. Daar kwam de 1-jarige Lexton Maudis om het leven, terwijl de baby in zijn wiegje lag. Een kastje viel op de baby en dat zorgde voor de doodsoorzaak. De extra meldt dat er een autopsie is gedaan op de 1-jarige en daaruit kwam inderdaad naar voren dat de baby is overleden doordat het kastje in het wiegje is gevallen.
De Extra meldt dat er gisteren autopsie is gedaan op het lichaam van José Peguero. Hij overleed enkele dagen eerder tijdens een verkeersongeluk terwijl hij op weg was naar het CMC. Er was onduidelijkheid over de toedracht omdat Peguero eerder beschoten was. Hij was dus zelf onderweg naar het ziekenhuis met kogels in zijn lijf, maar hij is uiteindelijk overleden aan de gevolgen van het verkeersongeval, zo meldt de Extra. Daarmee is het 10e verkeersslachtoffer van dit jaar. Op Bonaire is nu ook de Omicron-variant van het COVID-virus vastgesteld. Dat heeft dokter Michel Mercure gisteren namens de overheid van Bonaire bekendgemaakt. Hij gaat uit van een snelle stijging van het aantal besmettingen in de komende periode. Tijdens de kerst zijn er veel mensen naar het eiland gekomen, aldus Mercure. Dat zal volgens hem een stijging tot gevolg hebben. Er zijn volgens de arts onlangs 60 monsters naar Aruba gestuurd. Daarbij werd in 17 gevallen de Omicron-variant aangetroffen. Dit is de laatste aflevering van Extra Journaal van dit jaar. Namens het hele team van Extra wens ik u een hele prettige jaarwisseling en een gelukkig 2022. Volgend jaar zijn we er weer met Extra Journaal. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.